Henry, bekend van natuurlijk je eigen oranje nummer en nu ook een oranje trein. Het is niet te geloven. Ik ben zo super blij. De oranje trein van TV Oranje Radio NL is een feit geworden. Ik ben er heel blij mee. En zeker omdat ik er samen met een topper zoals Wolter Kroes vanavond de doop hier mocht doen. Het is geweldig. Hoe vaak reis je met de trein? Nooit. Dat zeg je nu? Nooit. Dus vanaf nu ga je met de trein? Wat dacht jij? Elke dag en zeker als je straks naar de TT toe gaat met de trein vol gas naar Assen toe. Om daar ook te zingen natuurlijk op het grote podium van Radio NL en TV Oranje. Ik moet 3 avonden daar, mag ik daar ook op het podium staan om zeker mijn EK-nummer te zingen. Dus ik hoop dat Nederland er lang in blijft. Maar ook wat andere nummers, met mijn nieuwe nummers die ik daar ga doen bij de TT in Assen. Nederland gaat scoren, maar ondertussen heb je ook flink gescoord met natuurlijk het EK Clipfestival. Dat kunnen we zeggen. Nummer 1 geworden. 5.000 euro aan promotie gekregen van Radio NL en TV Oranje. En ja, dit soort leuke dingen. Een opening. Ik voel me net de burgemeester van Zwolle. Ik denk dat we kampioen gaan worden. Ik hoop het ook, want dan blijft de plaat ook lekker lang bij TV Oranje en Radio NL op de playlist staan. Dus ik hoop het echt. En niet alleen dat. Ik heb een enorm oranje gevoel. Wat trouwens wel leuk is om even te weten. Ik weet niet als je mijn blouse hebt gezien, maar er staan de kronen van TV Oranje op. Het was puur toeval, maar het valt wel op, hè?